Goedendag meneer. Goedemiddag, welkom in de installatie. Ik ben Johan Bonnier, algemeen directeur bij IMOG en zal u rondleiden in de installatie. In 1976 kwam IMOG hier met een nieuwe verbrandingsinstallatie, het verwerken van afval. Ondertussen is afval bron van grondstof en energie. En hier zitten we bij de energiecentrale van IMOG. Met 2 kilogram afval wordt 1 kilowattuur geproduceerd. Met het afval van 230.000 mensen maken we elektriciteit voor een 20.000 mensen. We zijn in de controlezaal van IMOG. Wij hebben hier een permanentie van 7 dagen op 7, 24 uur op 24. En van hieruit wordt gans de installatie bediend. Daarmee bedoel ik, afval komt in de verbrandingsinstallatie. We maken rookgassen op 1000 graden. De energie in die rookgassen worden in een ketel omgezet op 40 bar 400 graden. Dit gaat dan naar een turbine en die turbine zorgt ervoor, net zoals een fietswiel, de dynamo doet draaien, zorgt ervoor dat de turbine draait, dat de alternator draait en dat we elektriciteit op het net kunnen steken. Wij zijn een publiek bedrijf en een publiek bedrijf moet de markt verkennen. Natuurlijk moet je een aantal criteria hanteren. De prijs is altijd een criteria, de prijs die je krijgt voor je elektriciteit. Maar ook het imago is een criteria. En het imago van Ampiris sluit aan bij IMOG, wat wij zeggen afval, 3 puntjes, bron van grondstof en energie. En de 3 puntjes staan eraan werken, sorteren, verbranden. En ik denk dat dat ook een beetje aansluit bij hetgeen dat we vinden bij Lampiris. Dag meneer Bonnier, bedankt voor het bezoek. Het was heel interessant en aangenaam. Bedankt. Graag gedaan. Tot de volgende keer. Dank u wel.